Hé, eruit! Als ik jullie te pakken krijg! Daar! Ik denk dat hij weg is. Moet je dit eens zien? Lees, mevrouw leeft bij mij helaas. Hugo, van de Loonse Duinen. De schout kondigt aan. Hedenmiddag wordt er weer een bokkenrijder gehangen. Gij zijt gewaarschuwd, gemaskerde boeven. Vroeg of laat eindigt u allemaal aan de val. Ik ga niet meer naar huis. Je kan toch ook bij ons komen werken? De herberg. Ah. Dan verdien je toch geen droge brood mee. Nou, mijn vader zegt dat ze anders altijd wil drinken. Hey. Moet je die zien. Meneer een ducaat. In de mijn is nog werk genoeg. Oké. Excuseert u mij. Houd de dief! Hij daar, die smerige luizenbos! Matthijs! We gaan er minstens een jaar van weg. Daar kun je voor gehangen worden. Maar geef hem het terug. Teruggeven? Ben je gek? Schreeuw weg! Goed werk, jochie. Hoe heet jij? Hugo. Hugo, zou jij het vak echt willen leren? Vak? De bokkenrijders. Lodewijk! Hugo.
Zo, Hugo. Ik heb toch besloten naar huis te gaan. Heb je nog iets verkocht vandaag? Nee. Kijk maar aan als ik tegen je praat. Wees niet zo streng voor die jongen. Het is toch maar een kind. Straffe hand heeft die jongen nodig. Zo kwam ik bij de gruwelijke roversbende der bokkenrijders. Genoemd naar de oude legende van luchtgeesten. Gezeten op vurige bokken maakten zij ganse Rabanse land onveilig. Jij die kippen? Na een paar jaar word ik tot de beste en beruchtste der bokkenrijders. Is gekomen. En dat er dus een opvolger aangewezen zal moeten worden. Maar de laatste tijd stellen jullie mij diep teleur. Kom op, Hugo. Ik heb je opgenomen als ware je mijn eigen zoon. En zeker van jullie had ik meer verwacht. Ik zag net een vrouw in een blauw kleed. Een blauw kleed in wit licht. En een vrouw die kon zweven. En ze stond in een wit licht en ze een blauw steek. Waarom luister je niet naar? Ik zag een vrouw. Ah! Iedereen is tegen de muur! Wacht, hier, de duivel is hier! Opgelaten! Waar is de rest van het geld? Thank you.
Gijs. Hugo. Ik ben het. Matthijs. Heb je spijt? Als jij uit je dop had gekeken, had hij nu nog geleefd. Jij wordt nooit leider. Nooit! Loop naar de duivel, Lodewijk. Dan neem ik jou wel mee. Genoeg! Een van jullie tweeën zal mijn plaats in moeten nemen. Degene die het eerst voldoende zilver brengt om een bok van te gieten, wordt mijn opvolger. Ik zal maar opschieten, Lodewijk.
Maar heer, wat doet gij hier? Gij ontheiligt het huis van de Heilige Vader. Gij zult niet stelen. Draag niets van hier over het Heilige Kruis. Dat is de grens. Kom tot inkeer. Over die grens betekent het zilver eeuwige verdoemenis. Ja, bezit is een zonde. Verbannen in uw eigen huis zult u nooit meer vrede vinden. Alleen een edel mens met het reine geweten van een pasgeborene heeft de kracht om de band te breken en uw leven terug te schenken. Maar tot dan berooft het zilver u ervan. Hugo! Komt het op jou neer, mijn jongen? Gij zult niet stelen. Draag niets van hier over het Heilige Kruis. Verbannen in uw eigen huis zult u nooit meer vrede vinden. Zodra ik de deur open doe, tolt de wereld als een dolle om me heen. Ik ben bang. Ik ben alleen. Ik ben vervloekt. Wanneer iemand met een rein geweten mijn woonstede betreedt, zal het eindigen. Alleen dan word ik bevrijd van deze eeuwigdurende nachtmerrie. Eeuwigdurende nachtmerrie. Heer, Heer, genade. Heb ik nog niet genoeg geboet? Kijk hier. Zilveren bok. Dat ding is goud waard. Gij zult niet stelen, sterveling. Nooit zal dat goed gedijen. Blijf eerzaam en vermijd altijd op Hugo's bok te rijden.